Tijd voor geld en geld voor tijd. Geef aan de keizer wat je aan de keizer kunt geven en aan God wat je aan God kunt geven. Marcus 12 vers 17. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. In zekere zin was ik verrast toen ik besefte dat geld en tijd zulke belangrijke handelswaar waren geworden. Beide vormen van vrije tijdsbesteding brengen echter ook een groot dilemma met zich mee, omdat we onze kostbare tijd gebruiken om geld te verdienen, en dat geld vervolgens uitgeven om van onze vakantie te genieten. Zelden zijn beide in evenwicht. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de prachtige bejaarde familie, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten. Als een vat dat klaar is om gevormd te worden, dus mijn leven is in uw handen, door de zalvende kracht van uw geest, ik ben altijd op de hoogte. Maak mij tot een instrument in uw huis, dit is mijn leven in uw handen, vorm het naar uw wil, gebruik het volgens uw plan, ik wil zijn zoals u, Jezus, altijd geperfectioneerd, in al mijn wegen, verheerlijk uw naam. Onze Heer Jezus Christus was nooit bezorgd over geld of tijd. Of het legaal was om belasting te betalen aan Caesar, geef aan Caesar wat je verplicht bent aan Caesar te geven, en aan God wat je verplicht bent aan God te geven. Marcus 12 vers 17. Hoewel zijn drukke leven veel tijd in beslag nam, nam Jezus 's ochtends en 's avonds laat de tijd om te bidden, de wil van zijn Vader te zoeken en te doen. Hymneschrijver Francis Havergal schreef, neem mijn leven en laat het zijn toegewijd aan u, Heer. Neem mijn tijd en mijn dagen, laat ze in eindeloze lofprijzingen stromen. Neem mijn zilver en mijn goud, ik zal mij geen moment inhouden. Neem mijn intelligentie en gebruik deze. Elke kracht die je kiest. Wij kunnen tijd en geld het beste in evenwicht brengen als wij onszelf onvoorwaardelijk aan God overgeven. Amen. De inspiratie voor vandaag is, gebruik tijd en geld verstandig. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku.